We bestaan nu sinds 2019 en we zijn in 2020 hebben de kinderen instrumenten gekregen van het Leerorkest in Nederland. Die worden weer gesubsidieerd door het ministerie van Justitie en Veiligheid. En we zijn nu 4 jaar bezig met instrumentlessen in de klassen tijdens schooltijd. Bij klas 3, 4, 5 en nu ook klas 6. Nee, de kinderen hebben dus de instrumenten liggen op de scholen en ze gebruiken ze. We hebben helaas maar 1 set instrumenten op elke school liggen. Dus de kinderen van klas 3 gebruiken elk 1 instrument. En dan de kinderen van klas 4 gebruiken hetzelfde instrument. Dus we hebben een soort routine ontwikkeld. Maar dat gaat goed, dus we hebben nu ook steeds moeten wisselen van instrumenten vandaag. Maar de presentatie ging echt ontzettend goed. Ik ben heel erg trots op de kinderen, op de muziekdocenten. We hebben voor het eerst met alle 5 scholen samen hebben we gespeeld. Dus het was een hele organisatie. We hebben ontzettend veel werk verricht, maar het is ons gelukt. En dit was het eindpresentatie. En volgend jaar gaan we gewoon weer verder. Dus alle kinderen van klas 3 gaan nu naar klas 4. En dan gaan we weer met nieuwe liedjes beginnen. En we hebben nu ook het afterschool project. En daar mogen de kinderen wel straks een instrument meer naar huis nemen. Ik ben hier terechtgekomen door contacten met het Leerorkest Nederland. Met Juliette bijvoorbeeld vorig jaar. En ze hebben mij gevraagd om hier de concerten zoals vandaag te komen dirigeren. Om de kinderen dat mee te laten maken. Wat ik zo zie en merk is hier dat de lessen ontzettend leuk en goed worden gedaan door de docenten die hier op Aruba de lessen geven. Ze krijgen natuurlijk ook liedjes die ze in Nederland ook doen bij de leerorkesten. Vandaar dat ik die liedjes ook weer ken om te gaan doen. Maar wat ik hier zie is dat de kinderen eigenlijk gewoon, ze gaan aan, zeg ik dan altijd. Ik kon beginnen maandagochtend en ze speelden gewoon de liedjes. Então, o Leerorkest vai seguir crescer anos adiante. Mas tu me reto aqui januário aqui para o come por duna e contribuir mais nos hobby não. Então mira que nós muito no futuro o projeto aqui é projeto social que é de Leerorkest Nederlands eigenlijk, qual está nosso patrocinador via através do Ministério de Justiça de Holanda, pero conjuntamente com o governo Aruba, a minha importância que também a começar a sostener o Orquestra Aruba. Nós temos sponsors e nós temos docentes que está eigenlijk de coração não está trabalhando para ajudar emocional inculcar música, arte para Kiko, para sobre música a guarda comprovar que essa que ajuda a desenvolver emocionalmente de maneira hobby criativa, positiva, intelectual e esta forma parte holística de outro banho se lembra que normalmente usa hobby como gente se botar a estudar nas escolas, a se reikenen com tal que se não qual hobby importante, mas a parte criativa, a parte de criar música também está conectada, está criar felicidade, disciplina, de muita que está vai ajudar mais a hobby mesmo dentro do futuro. Não obstante que está vira músico profissional, qual não se deseja de coração. Pero também dentro da carreira profissional, se você virar arquiteto, você virar doctor, accountant, está ajudando música agora comprovar que está ajudando tudo isso aqui não e ela agora comprovar também recentemente uma boa para uma área diferente rapport com mais de 20% da música que está fazendo música na escola está slag.